Ik geloof, lief Marinnekes en Vlarensen dat ze eraan doen. Verwelkom ze met een daverend applaus. Goed op de stoel staan, goed om uw kraak, want hier zijn ze met de ganse familie, Sef en Mooi. Kijk toch eens hier. Wat schoon verseerd. Wat zit jullie met vuil hier? Wat fijn dat je weer allemaal hier zit. Geweldig. Schoon om te zien. Echt chic. Zo'n kinderwagen. Ja. Ken dat? Nou, ik wil een beetje vragen om stil te zijn, want ze slapen. En ik vind eigenlijk mooi dat het ook niet zo'n goed idee is. Want ik vind in een kinderwagen in een café, dat kan ze toch eigenlijk niet maken. Och, Xavier, stel dich niet zo aan. Het is tegenwoordig. Toch is boven, zo is voorbij. Ja, dat is je Laat toch eens, zwieg toch eens, dat verrekt is de prangelo. Maar luister nu even, de kinderwagen, hè. Weet je, tegenwoordig zie je dat overal. En toch iemand mensen wat dat kost en oppas. Nee, verdraai je dan wel al een jaar groot, maar toch een beetje oppassen, hè. Want met Trump, daar weet ze het nooit met, hè. Maar hoe Trump het dan, hè? Het is al goud, Saf. Goud, maar goud. In Gelijn zijn ze goed. Ja, zeg ik toch. Is al goud. Nee. In Gelijn zijn ze goed. Luister eens goed naar mij, maar. Dat zeg ik voor de eerste keer. Goed. Dan zijn ze goed. Niet goud. Goed, zijn ze. Goud. Ja, hallo met mij. Oh, het is voor dich. Dat zal, hè. Maar dat is die man. Verrassing. Ja, man. Alles goed. Ja, natuurlijk, man. Ja, man. Nee, man. Nee. Ja, maar van zitten al met mijn goosje, de poet die zit al gans vol, man. Ja, dat is vanavond. Du stuurs weer, hè, niet? Ja. Ja, man. Natuurlijk. De burgemeester, die is ook daar. Ja. En dat ziet er ook weer gans schattig goed, man. Ja, ook. Wil ze me even spreken? Maar hoe is het? Ben ik langzaam gelopen? Wil ze me spreken? Nee? Oh ja, nee. Maar hij zei dat hij het geen tijd. Hij het geen tijd is met ganse andere dingen bezig zitten. En wat zei ze niet dan doen, hè? Nee, mam, daar heb ik toch allemaal geen tijd voor. Nee, mam, luister. Maak nou eens een schone brief en schik dat met de post. En met al die vragen, schik dat met de post. Ja? Oké. En wat zei ze nou? Du wilt ze nog even zien? Oh, is goed. Laat ik ze nog even zien. Ja. Wat zijn ze? Mam, du weet niet meer wie die heette? Ja, maar mam, wie kent ze nu zo lang het vergeten dat ze niet meer weet wie die heet? Mam, ik ben daar niet te goed. Mooi, ik ben daar niet te goed van, die mam. Hier, daar. Dag, mam. Mam, de ene, dat is Zittert. En de andere, dat is Gelijn. Zo, nog gewoon, dat vond je voor 2 leuke namen. Ja, en nu moet ik weer bier, want het is druk hier. Ja. Hij heeft hier natuurlijk gedacht dat 4 dagen afgelopen jaar niet stilgelegen heeft. En je vroeg me misschien af wie ik die 2 neer wil moeten rijden. Nou, dit is in ieder geval, dit is Zittert.
En, Dat is Gelen. dat is Gelen. Nee, dit is Zitter en dat is Gelen. Ik bedoel mij, ik houd ze dus niet op de terrein. Maar hoe ik het wel aan kan zien, is het van Zitter. Dat blijft alleen maar schelen zeven, juist wie die echte van Zitter. En dan heb je die halfste rond, want dat mogen we produceren. Dat ga niet gezien. Ja, pas toe maar op dat toen niet met die wit-gouden scheunkjes en de strootje stonen schat. En maar op Zittert. Ik ga het maar. Nee. Dan moet ze toch even weer. Kom maar, schatjes. Goed zo. Vraag me vrouw. Het is fijn dat je er zit gekomen. Volgens mij wilt je hier nog wel een stukje met de hundjes wandelen, is dat goed? Dan kom je straks maar terug, want het is verrekt is koud goed en dan kom je dan maar lekker in een tas waar we zoeken. Dat zou fijn zien. Goedenavond. Zittert, Gelen. Goedenavond. Is mijn hoekie? Maar is ook. Ja, Oh, dat is het. Dat is het. Wacht mevrouw. Wacht, ik zal u even helpen mevrouw. De kindjes. Voorzichtig hebben. Het is koud goed hè, let op hè. Goeiedag, goeiedag. Zit hier mij? Ja. Mogen we eens even spreken, want ik ben van de gemeente. Dag burgemeester. Ja, dat is mijn baas. Klinkt wel allemaal ernstig. Ja, maar dat is ook ernstig, want ik kom als examinator voor de inburgering. Je zit dan een jaar, meer dan een jaar hier in de stad. Ja, En je hebt nog geen examen afgelegd. En Zittert Gelen, hè? Ja, maar je hebt nog geen examen afgelegd. Dus ik moet een paar vragen stellen. Maar ik zal er geen invloed sturen. En een van de vragen is bijvoorbeeld, in welke maand zijn de Oktoberfeesten? En nog een vraag is, hoeveel gele omleidingswoordjes er in Zittert staan? En nog één is, in welk deel van de stad worden vroeger eigenlijk de mine? Maar je moet het wel vanavond afleggen, dat examen. Maar dat zijn geen makkelijke vragen. Ja, maar goed, het kent toch wel. Vind ik het goed als ik dan aan het publiek vraag of ze me gaat willen helpen? Het is revue, allee. Dat is fijn. Dan zal het misschien wel lukken. Gekker moet het weer. Ik vind dat een goed idee. Een goed idee, hè joh. Zit er alleen, toch geen niks boven, zo is het mij. Hoi, ik werd toch hartstikke brul van de vogel, weet ze dat? Ik zeg niet, dat kreeg ik maar niet rustig te brengen, hè. Dokter vanaf, leeg uit, leeg er vanaf, of leeg uit en leeg aan, zeg ik. En nog kreeg ik dat niet rustig. Ik denk, als we dat nog eens metnemen, of metgeven naar Zitter, daar hebben ze een leegplan ontwikkeld van 1,8 miljoen. Ik zeg, daar weten ze misschien nog eens zo'n klets gedaan, dat wil dan rustig. Daphne, doe nu maar eens rustig. En ik weet zeker, hij zingt ons helemaal onder die verkeerde liedjes en Gelen heeft zoveel zo'n liedjes. En ik weet zeker dat zo die ook zo'n gaat zwingen. Ja, die liedjes, wat witsen hè? Ik ken die teksten van die Gelense liedjes niet en als ik niet kan metzingen, dan vind ik er helemaal niks aan. Ja, en dan krijgen ze wat die allemaal voor die veiligheid. En ik denk dat de zaal zich daar ook bij wilt gaan helpen, en ik ook, dat hij dadelijk flink gaat metzingen, dat jij hoe die teksten leren. En dan is die inburgering van die is heel snel geregeld. Hoort je dat? Zo geregeld is het hier. Ja, ik zeg, ga eens erop.